Het waar het best wel op terug en vooral het rustige waar zorgt er dan voor dat het nog wat warmer aanvoelt als de temperaturen aanhouden. De komende dagen gewoon gaat die temperatuur meer en meer omheen en gewoon wordt het meer en meer maaltijd, vooral in het weekend. Joen en vannacht. Dan hebben we het nog een koude nacht met temperaturen tussen de 0 en 2 graden op het verste loon. En dat betekent op een soort plekken toch frost onder groen. En meneer Petit misschien wel auto uit een scrapje. Verder is er kans op een enkele mistbank. Op de eiland loopt de temperatuur met 3 of 4 graden wat hoger. En de wind uit het eerste en zuidoosten waai zwak, ja, steeds maar kracht 1 en 2. De stiert haast geen wind. En morgen wordt het op een nieuwe rustige dag, maar dan hebben we mooi meer en meer zinnen. De temperaturen kom ik hoger te lezen, zo tussen de 14 en de 16 graden, op de eiland 12 of 13 graden. En de wind zwak, matig, krijgt 1 en 3. En die zie ik het, staat er gewoon verschillende richtingen op. Kan uit het noordwesten maar komen, kan uit het eerste maar komen, noordeest, steeds maar uit verschillende richtingen maar. Dan zetten we terug naar het fruitjoch, het weekend. Zinnen en nog eens keer zinnen. Zinnen op sneeuw, zinnen op sneeuw. Temperaturen deze dagen, ik denk zo om bij de 16 graden heen, misschien wel zandje. En we hebben het over een rustig waartype. Manje hebben ik nog altijd een waartype, maar flink wat zinnen. En dan kan het zo'n zandje 18 graden worden. En dat is volop maaitijd. We maken morgen maar weer even in het waarsje.